ابو تركي على الدباب ما تعرف كفى ابو تركي الله يرحمه Jachtvoedingen. Ja. Oeps, even wat. Toen was het al klaar, ja. Terug, maar dat is nu net fout. Dat durft de kat op aan gekocht. Ja, dat ligt alleen. Dat zit daar, dus ja, dat dat zit er. link. Dat ligt er nog. Ik heb nog geluk dat... Even lekker fijn terug nog een keer. Zo. Ja. Goed zo, mijn jongen. Oh, kijk nog eens wat ik heb. Wat een leesvermaak, hè? Wat een leesvermaak. Ja, hij doet nog maar voor de zekerheid. Ellie kan er iemand in, is Is ze maar dan opgeleerd? Oh my god. Oh shit! Shit!